Mijn naam is Nelleke Gentenaar, ik ben een van de 5 organisatoren. We zijn hier vanavond op de Winterwonderwandeling en we nemen u mee op een wonderschone route dwars door Nieuwvliet heen. En dat wordt mogelijk gemaakt door alle sponsoren en vrijwilligers die in Nieuwvliet een warm hart toedragen. En de marktkramers natuurlijk die hier allemaal staan. En we hopen op een hele gezellige avond weer met elkaar. Ik ben Linda Bonen en ik vertegenwoordig eigenlijk een Scottish and Irish Dance School, Vlaanderen. Wij doen dus inderdaad aan Scottish Highland Dancing en de Ierse dansen. En van waar bent u afkomstig? Wij zijn uit Gent afkomstig, wij zijn gevestigd in Gent. Al onze dansers zijn dus ook allemaal van België, met een paar Nederlanders ook, waarom niet. Ja. En bent u al lang bezig? Ik ben ondertussen wel al enkele jaartjes bezig. Ik ben oorspronkelijk gestart met de Highland Dancing, omdat ik was nogal weg van de Keltische cultuur en ik was in Schotland op reis geweest en zo. En daar leer je die dingen eigenlijk wel appreciëren. En toen wilde ik dit op mijn eigen starten ook, op mezelf starten. Dus ja. Dus dan werd de Vlaanderen Dansschool opgericht. En met hoeveel leden bent u ondertussen? We zijn geen al te grote dansschool, omdat wij nogal specifiek op dit soort dansen eigenlijk toegespitst zijn. Dus momenteel zitten we toch aan een 35-tal leden tot 40-tal dansende leden. Van alle leeftijden, alle categorieën. En hier rechts tegenover zijn de kinderactiviteiten georganiseerd door het kindercomité van Nieuwvliet. En hier links staat nog een eendjeskraam waar je iets leuks kan doen als kind. Dus dit is een kinderpleintje, zeg maar. Zullen we even kijken daar? Is dat leuk? Ja, wij zijn van het kindercomité Sint-Pietertjes uit Nieuwvliet. En wij proberen een beetje inkomsten te genereren voor onze activiteiten. Dus we verkopen warme chocolademelk en glühwein. En ondertussen kunnen de kinderen wat spelletjes doen. Zullen we verder gaan? Iets 1,50 voor een zakje. Lekkere zoete suikerwafeltjes of nieuwjaarswafeltjes. Suikerwafeltjes ten bate van de Stichting tot Behoud van de Katzandse Dracht. Nou, dit is een authentieke kaasboer. Die is nou voor het 2e jaar bij. Appeldompels, speciaal van deze streek. En peertjes, daar zo. En hier hadden we pastinaatsoep en pompoensoep. En die was al op? Maar die pompoensoep is al op. En dit is het museumpje. En hier kan je vanavond naar binnen kijken. Dus misschien kunnen we dat ook even met de camera doen. Kijk uit, hier is een stoep, hè? Pas op. Niet valt. Ja, die stoep. Leuk, hè? Het is echt zoals het vroeger was. Het huisje is nog helemaal authentiek. En dit is het Grand Café van Nieuwvliet. En hier verkopen ze traditioneel ieder jaar Menno. Hallo. En hier lopen we onderweg naar de Stompenmolen, zoals dat dan hier heet. Want deze molen heeft geen wieken meer. Het lijkt ieder jaar wel drukker te worden. En we hebben hier een speciale DJ-caravan waar je verzoeknummers kunt vragen. Missy Apple Pie maakt altijd allerlei lekkere dingen om te verkopen op de Winterwonderwandeling. En lekkere orange punch, heerlijk. Proeven? Dit is DJ Caravan.
treffen we Annika, organisator van vorig jaar. Ja, super. Leuk om het van een andere kant mee te maken. Dus ja. Het is Arte de la Pizza uit IJsendijk en die helpen, dit is Geldermond Televisie. En die hebben geholpen om het te organiseren dit jaar. Welkom op ons feestelijk festijn hier. Suzanne, wat ben je aan het doen vanavond? Ik ben wafels aan het bakken. En heb je al wat verkocht zo? Ja, ik heb best wel al wat verkocht. Ja, heel leuk. Ja. Ja, maar ik denk ook dat het heel druk is in Nieuwvliet. Dat er veel volk is die allemaal zin in een wafel hebben. Ja. Hartelijk bedankt. Doei. Veel plezier. Er zijn diverse boeren die samenwerken en die hebben samen een paar schuren. En op het pleintje daarvoor staan altijd kramen. En we hebben nu voor het eerst ook een hele antieke tractor die daar aan het rondrijden is. Kijk, daar gaat de tractor. En die zijn dan de hele avond rondjes aan het rijden. Grappig, hè? Ik bak al sinds 2002 deze babbelaars. En ik zat op verschillende Zeeuwse markten. Hier en nou hier bij de winterwonderwandeling. En het is behoorlijk druk. Dus ik ken het niet aan. Kunt u iets vertellen over de Struisvogelboerderij? Dat kan ik. Wij hebben een struisvogelboerderij bij Sluis. En we zijn in de zomer te bezoeken. In de winter natuurlijk niet. Maar ja, zo'n evenement als deze winterwandeling slaan we niet over. Dus we staan hier met onze producten die we van de eieren maken. De advocaat, de cake, de eieren zelf. En voor ons is het een hele leuke reclame. En eigenlijk in ons laagseizoen toch ook een leuke dag gewoon om zelf naartoe te gaan. Wat weegt een ei? Een vol ei weegt 1,5 kilo. En de inhoud is 25 kippen-eieren. Dus als je er cake mee bakt, van deze cakes bakken we er 16 uit een ei. Je bakt 16 cakes uit 1 ei. Oké. Ja, van de veren maken jullie ook nog leuke dingen, hè? Daar maken we plumeaus van. En we hebben natuurlijk veren. De carnaval komt er weer aan. Dus de carnavalsvereniging heeft er veren van. Toneelvereniging, hoeden. Dus er is, van een struisvogel gebruik je alles. We komen hier aan bij de Vuuract. Dat is een aantal mensen die met vuur allerlei mooie dingen maken. Wauw! Woe! Nou hoor, hè? Verstandig. Bij Pierenwiet. Dat is de speelboerderij voor kinderen. En daar zijn allerlei kinderactiviteiten bedacht. Hier zijn matjes wafels. En wil het een beetje lukken met de verkoop? Het wil prima lukken. We hebben het buitengewoon druk, moet ik zeggen. Dus het weer werkt mee en wij zijn in vorm. Dus nou ja, de mensen zijn er. Nou, hartstikke goed zou ik zeggen. Ja, zeker. Jody is een van de organisatoren. Jody, wil het een beetje lukken met de patat vandaag? Want we hebben hier Geldermond TV. Ja, dat gaat goed hoor. Het is druk vandaag. Gezellig. Heb je al wat verkocht? Ja, we zitten er bijna doorheen. Dit is Geldermond Televisie en die wil even weten wat jullie aan het doen zijn. Oh, wij zijn aan het sminken en glittertato's. Dus alle kinderen kunnen gratis gesminkt worden en kunnen een glittertattoo uitkiezen. Helemaal leuk. Dankjewel. En hier zien we een dansgroep uit België. We zijn net op tijd. Hi. Super. Niet normaal. Het lijkt ieder jaar drukker te worden. We hebben expres de route ook weer compact gehouden, want dat werkt beter.
Want ja, iedereen komt in gezinnen met kindjes. En ja, het werkt niet om een hele lange route te doen. En je kan het ook niet versierd krijgen. Dus, maar die dansgroep doet het ook altijd zo leuk, hè? Die man wil gaan. Goeie jaarwisseling. Ja. Ja. Super! En hier komen we aan bij Milan. En dat is de jongste ondernemer die er vanavond staat. Jij bent de jongste ondernemer die er staat. Vertel even hoe oud je bent. 15 jaar. Ongelooflijk. En wil het een beetje lukken vanavond? Ja. Heb je al wat verkocht? Ja, best wel veel. En red je het een beetje in je eentje? Ja, het is niet heel veel werk. Leuk. Hier staan vanavond 2 zangers. Nou, dit is Emily en ik ben Liza. En ja, wat is drag? Drag is voor mij een kunstvorm om meer te kunnen uiten in mijn creatieve vlak. Jij ook inderdaad. Jij doet er nog fotografie en film bij en ik doe er nog theater bij. En zo proberen we dat eigenlijk door middel van drag met de wereld te delen. Ja, en we willen de wereld eigenlijk laten zien dat er meer is dan de bestaande hokjes waar mensen vaak in geneigd zijn om te denken. Mensen denken vaak dat je alleen man en vrouw hebt, maar er is natuurlijk veel meer dan dat. Kijk hoe mooi dat kan zijn. Fijn dat jullie erbij zijn dit keer. Krijgen jullie veel positieve reacties? Je merkt wel dat mensen een beetje voorzichtig zijn. Eerst een beetje de kat uit de boom kijken, wat zijn jullie? Maar als ze eenmaal die band hebben gelegd, dan vinden ze het wel leuk. Hi, hallo. Goedenavond. Ik moet me wel concentreren op mijn pannenkoek, hè? Dat weet je. Ik zou niet willen dat hij aanbrandt. En je dochters hebben dit initiatief genomen of ben je zelf begonnen? Nee, mijn dochters. En ik deed mee. Ja, dan moet je aan hun vragen. Hoe oud zijn jullie? Ik ben 14. En hoe oud ben jij? Ik ben 15. Kijk aan, nog jonge ondernemers. Maar wel onder de hoede van mama nog. Wilt het een beetje lukken met de verkoop, dames? Ja, het is erg druk, ja. Oh, fijn, gelukkig. Dus jullie hebben goed verkocht. Zo, we zijn hier aangekomen. Janine Kleijsen, die heeft dit thema bedacht. Dus ik ga haar even vragen, wat heb je bedoeld met dit thema? Bonsoir, madame. Bonsoir, very nice that you're here. Het is de Molen Rouge vanavond. We dachten, zo'n mooie molen hier in Nieuwvliet. Maar er moet toch wel het nodige onderhoud aan gepleegd worden. Dus op deze manier komen die mensen allemaal even binnen. Die zien het, dat het een mooie molen is. En we hebben hem nu in een feestelijk tentje in het zonnetje en de schijnwerpers gezet en het rood. Het is echt helemaal fantastisch geworden, met die benen ook. Het is echt superleuk, dankjewel. De benen komen uit een hele grote etalage
poppenbedrijf, waar ze dan restantjes verkopen, hebben we de benen gehaald. Een panty aangedaan, een rokje aangenaaid. En ja, het is heel leuk, het is lekker druk, mensen reageren enthousiast. Ook over de andere dingen, dus een hele leuke evenement zo net tussen kerst en nieuw om eens iets anders te doen. Dankjewel. Dit is het laatste pleintje. En dat is helemaal in de Franse sfeer gebracht vanwege de Moulin Rouge die er pal naast staat. En ook de producten die hier verkocht worden, die zijn in Franse sferen. Hier hebben we Willem Koffie. Die is er ook weer bij. Die was er vorig jaar ook, de Scheldemond TV. Ja, ik stond aan de andere molen. Vorig jaar had ik geen wieken, maar nu heb ik een molen met wieken. Dus ik ben gepromoveerd, denk ik. Ja. Absoluut waar. Zit de sfeer er goed in? Ja, het begint een beetje. Hè. Het verloopt ook steeds. Natuurlijk is het ook best wel koud. Maar echt warm is het natuurlijk niet. Maar ja, goed, we proberen er het beste van te maken en de mensen een beetje warm te maken natuurlijk. Hè. Hoeveel kinderen hebben jullie het naar je zin? Ja? Wat heb je allemaal gezien vanavond? Ik weet het niet. Weet je het niet? En jij? Ik weet het ook niet. Je weet het ook al niet. Weten jullie het wel? Heel veel. Ja? Ja, ik ben hier samen met een vriendin en met mijn ouders. Lekker hier aan het rondwandelen langs de kramen. Het is hier heel gezellig en het is zeker een geslaagde avond. Bij Pierenwiet waren er dansers en dat was heel leuk om naar te kijken en zo. En het is hier echt heel gezellig.